Bonsoir à tous. Merci pour votre présence. Je vais commencer par demander au coach du Football Club de Malines de bien vouloir nous donner son analyse du match et ses premières observations après le match. Voilà. Goed, analyse is eigenlijk dat het een vreemde wedstrijd was. Het was een wedstrijd waar ik vond dat de eerste helft de controle hadden. Dat we ook niks aan de mooie kans hadden. Natuurlijk, elke trainer ziet te veel fouten gebeuren. Soms een inworp van Charleroi voorzet en eigenlijk Badibanga die toch veel gemakkelijk kan binnenkoppen waar Tchapki eigenlijk al een goede save doet. Maar in de controle van het voetbal hadden we die wel. Zeker aan de rechtse kant met Cordaro waren we zeer gevaarlijk. En natuurlijk heeft de Stormen een zeer grote kans in de eerste helft. En er waren nog een x-aantal goede mogelijkheden. Zeker van op de rechtse kant. Het was natuurlijk jammerlijk voor ons dat Sandro met een ribblessure moest uitvallen. En ik had daar een beetje schrik voor, omdat Sandro op zijn manier infiltratie heeft, de balvastheid heeft. En dat vond ik dat we aan de buitenkanten niet altijd meer hadden in de tweede helft. Ondanks dat scoren we een mooi doelpunt vanuit het combinatiespel. Je zag in de eerste helft ook met de infiltraties vanuit het midden dat we zeer gevaarlijk waren. En dan hadden we eigenlijk controle, zonder daadwerkelijk fantastische speel, maar we hadden controle. En eigenlijk maken we, ja, ik vind het ongelooflijke fout met het doelpunt wat Charleroi maakt. We hebben 2 keer de bal, we verliezen 2 keer de bal. En dat is niet, ja, dat kun je niet, dat moet je accepteren, maar dat kan niet op dit niveau. En dan krijg je de 1-1 en dan krijg je het zelf ook even moeilijk. Daarin komt Charleroi wat meer op. Dan is ook Cagé die een mooie actie doet, Kaya die een goede actie doet. Daarin kan de wedstrijd ook alle kanten opgaan. En dan waren alle twee de ploegen in balans. De laatste 10 minuten heb ik nog een spits erbij gegooid, omdat ik deze wedstrijd wou winnen. Ik heb een verdediger afgehaald om een spits erbij en we kregen terug wat meer controle. En natuurlijk op het einde van de wedstrijd krijgen we nog 2, 3 goede kansen, waar de keeper ook fantastisch pakt. Je moet accepteren dat je gelijk speelt, omdat ik vond dat we vandaag in het voetbal zelf, in de rust, te slordig zijn geweest. Voor de supporters is het denk ik een fantastische wedstrijd geweest om te zien. 2 ploegen die volgingen voor een voetbal en alle 2 de ploegen die kansen afdwongen. Maar als trainer heb ik te veel fouten gezien. En daarin moeten we achterin veel consequenter zijn om deze wedstrijd op dat vlak gewoon naar de hand te zetten. En Charleroi de fout laten maken aan toe te slaan. En dat hebben we verzaakt. Op dat vlak ben ik ontgoocheld. En vind ik jammer, maar ik kan niks als opmerking maken. Ik denk dat de uitslag op dat vlak terecht is. Er zijn evenveel kansen geweest ongeveer. En op dat gebied moet ik met een punt terug de bus in. Merci beaucoup. Coach, à votre tour. On a commencé ce match en étant relativement audacieux, en montrant qu'on voulait prendre les 3 points ici à domicile. On a été pas mal en début de match, non pas en se créant spécialement des grosses occasions, mais en poussant et en étant bien présent dans le camp adverse. Dans le courant de la deuxième mi-temps, du fait qu'on voulait être offensif, il y a eu pas mal de situations. On a eu trop de pertes de balles dans une certaine zone du terrain, ce qui a provoqué pas mal de reconversions pour Malines. On a été un petit peu en difficulté par rapport à ça. Donc ça c'était un petit peu mon analyse de la première mi-temps. En deuxième, il marque je pense après 5-6 minutes de jeu. Donc là on se dit, on espère que le même scénario qui se passe assez souvent à domicile quand on encaisse en début de deuxième mi-temps se produit. On espère que ça ne va pas se reproduire. Et là justement on a vu une belle réaction de Charleroi. On s'est encore créé pas mal d'occasions après. On ne s'est pas désuni. On est bien revenu dans le match. On s'est créé pas mal d'occasions. On a encore touché à 3 reprises les montants, ce qui devient un petit peu une habitude pour Charleroi. Et une autre chose un petit peu plus regrettable qui devient également une habitude, c'est qu'on nous a à nouveau refusé un penalty. De nouveau une main dans le rectangle. Alors maintenant oui, on dit que ça s'équilibre sur une saison. Là pour le moment ça fait 16 matchs que ça tourne en notre défaveur. J'espère que dans les 14 à venir, on aura le droit nous aussi à avoir des penalties qu'on mérite. Donc oui, il y a un petit coup de frustration qui reste après ce match. C'est quand même pas mal d'avoir pris un point contre un concurrent direct. Mais ce petit coup de frustration dans le sens où on s'est créé pas mal d'occasions. Mais comme l'a dit Arm van Velthoven, on aurait très bien pu
aussi perdre ce match. Donc le match aurait pu finir 4-4 comme il aurait pu finir 2-1 ou 1-2. Donc c'était un match un petit peu fou que les spectateurs neutres ont dû apprécier. Maintenant, à nous de corriger nos erreurs pour ne plus les commettre à l'avenir. Merci beaucoup. Est-ce qu'il y a des questions? Zijn er vragen te stellen? C'était pour apporter plus d'infiltration avec Ederson. Oui, maintenant ça n'a rien apporté comme danger, mais on a voulu à ce moment-là apporter plus d'infiltration et on sait que c'est une des caractéristiques du jeu d'élite. Andere vragen? Alsjeblieft. De blessure van Cordaro is die erg? Ik had een moeilijk kind gehad, hij heeft een rib. Het is een rib die, het is een tweede rib, helemaal heel hoog, bijna onder zijn oksel. En ja god, ik had een moeilijk kind gehad, is het gekneusd, is er een basje. Hij is net voor de rust, de zijlijn, is hij daar opgevallen. En is afwachten nu. Dus het was zeer pijnlijk. Ja, dus dan hopen dat het niet te erg is, want meestal blijft zoiets toch wel vervelend. Hè? En dat weten we allemaal, een rib gebroken of een rib gekneusd, dat is vervelend. Dus we zullen afwachten wat het maandag heeft, wat we daarmee moeten doen.